Hey, de opening zit erop. Tjeerd van Beckham die heeft vorige week zei hij, ja, het zal hier vooral om het gevoel gaan. En ik ben gewoon heel erg benieuwd, wat voor gevoel heeft u hier aan overgehouden? Ik heb een heel prettig gevoel bij. Het duurt wel akelig lang, want het is koud gewoon buiten. Maar voor de rest, ik vond het had voor mij nog een kwartiertje langer mogen duren. Wat voor gevoel hou jij hier aan over? Ik vond het een mooie opening. Het was een leuke lichtshow. Ik vond het heel mooi met die kinderen en die lijnen en dat tekenen. Ging het wel van leven, dat vond ik mooi. Ja, u hoort het, ik kom niet uit Friesland. Maar ik woon hier nu al 22 jaar in Friesland. En ik heb echt zoiets van, ik hoor erbij. Toch het gevoel dat ik erbij hoor. Hier wilde ik bij zijn. Onze eerste beleving was daar bij de toegangspoortjes. Want die werden op een gegeven moment dicht gedaan. En dus er werd veel discussie met de mensen van het crowdmanagement. Er gingen wel allemaal mensen weg. Maar de poortjes gingen niet open. Nou, dat bleek een heel bureaucratisch verhaal te zijn. Maar op een gegeven moment gingen ze toch open en iedereen blij. Dus het was ook op zich leuk om daar even tussen te staan. Samenhorigheid? Dat wat wij Meanskip noemen. Denk ik. In het Fries. Waar komen jullie vandaan? Uit Groningen. En jullie hadden zoiets van, nou, hier moeten we vanavond zijn, hier gebeurt het. Ja, inderdaad. Ja, ik werk hier dus vandaar. Maar je bent niet teleurgesteld of ik ben gewoon benieuwd van, is dit de opening die je had verwacht? Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik vond het orkest prachtig hoor. Ja, ja. Geweldig. Heel mooi. Ik vond het geweldig mooi. Met drie pleinen, hartstikke vol, alles met elkaar. Heel mooi. Ja. Dus... En hoe vonden jullie de show? Leuk hoor, leuk om te zien. Ja, heel mooi. Echt heel mooi gedaan. Wat vonden jullie het mooist? Weet ik eigenlijk niet. Nee, we vonden eigenlijk alles heel erg mooi. Echt, was hoe ze het in zijn werking hebben gezet. Ik vond het heel knap. En nu nog even de stad in. Ja, zeker. We een duimpje doen, hè, op onze culturele hoofdstad, kan je nu zeggen. Heel veel plezier. Ja, dankjewel. Dag.